Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that? Dit is al zo lang geleden. God, sta mij bij, alsjeblieft. Hoi jongens, mijn naam is Keanu, welkom bij deze nieuwe video. Het is Pride Month, ik ben terug opgestaan uit de dood. Vandaag gaan we kijken naar mijn oude Tumblr pagina. Ik ben helemaal teruggescrolld, all the way down. Mijn Tumblr is SleepFFS. Ik ben and will forever be een bitch voor slaap. Dit was dan ook mijn eerste reblog. Ik heb niks zelf gepost, het zijn alleen maar reblogs. Oh, dit was de era dat ik Sense8 had gekeken. Goeie serie. Oh, dit was mijn ik ben homo era. Zeg maar in ontkenning dat ik een tranny ben era. Altered Carbon. The fuck, dit is echt way. Voor mijn gevoel is het veel langer geleden. Maar in 2017 is ook wel vijf jaar geleden. 5 jaar geleden was ik 14. Ja. Yeah. Dat is wel een edgy leeftijd. Not gonna lie. Nee, wacht. Ik was 15. Want ik ben een Libra. April 2018. Hier wist ik al dat ik niet cis was. Het verbaast me dat daar niet meer over gereblogd is, want Jesus Christ. Ah! There we go. So true, bestie. So true. Alle goede posts die ik heb gereblogd komen van Twitter. En dit is waarom ik nu chronisch te vinden ben op Twitter. If you wanna follow me, follow me. Ik ben amazing Twitteraar. Ik vind het best wel grappig dat ik nu... Wat is dit? Stranger Things seizoen 1? Stranger Things. Het meest recente seizoen, seizoen 4, is net uitgekomen. En ik wist niet dat dit hierop stond. But like, she's good. She's really good. Mocht Vec nou ooit voor mijn nek komen, mijn lievelingsliedje is Zonder Liefde van Nick en Simon. Now don't say anything. Als jullie mij willen behouden, onthoud dat. I mean, Keanu in 2018. We hebben er nu één. Maar ik ben wel hot as fuck. Oh my god, this is so true. So true, bestie. So true. So true. So true. Ik vraag me echt af. Waarom was ik op Tumblr? Weet je, Tumblr was altijd de plek van like, smut en... Mag ik porno zeggen? Ja, ik krijg toch geen geld van YouTube porno. En fanfictions en fandoms en Dan en Phil en... I don't know, in the 1975. Dat is de Tumblr core aesthetic. En ik was daar gewoon niet. Als ik Twitter had aangemaakt, was er precies hetzelfde gebeurd met mij. Oh, ik heb er iets bij gezet. Oké, deze foto. It's giving Zayn Malik. It's not giving. En ik heb gewat. Ik wilde getweet zeggen, maar het is geen Twitter. Gereblogged op 3 november 2018. One day I will rock this exact outfit. Keanu, you will not. Nee. Dit gaat gewoon niet gebeuren. Sorry. We're not doing that. Kijk, ik snap dat ik dit at some point funny vond. Ik snap dat ik at some point heb gedacht van, ah, dit is grappig. Ik wil dat andere mensen dit zien. Maar het doet het gewoon niet meer. I don't... You would not believe your head if 10 million garlic bread. Een poëtisch masterpiece, als je het aan mij vraagt. Maar dit is dus geplaatst op 9 mei 2020. Which is 2 years ago. Wat deed ik 2 jaar geleden nog op Tumblr? Was het lockdown? Het was lockdown. Vind je het een verb? Ik heb zoveel inspiratie opgedaan van deze 20 minuten scrollen op mijn Tumblr pagina. Anyway, dit was de video. Heb jij ook een Tumblr era gehad? Laat me weten in de comments. Volg je hart, volg je ziel, volg mij op Insta en Twitter en Snapchat en Tumblr. Doei.